In Nederland leven op dit moment 4 miljoen mensen met een functiebeperking. En dat zijn mensen die niet meer zoals 20, 30, 40 jaar geleden zich beperkt voelen. Die willen steeds meer dingen ondernemen. Voelen zich ook vrij, met name ook door ontwikkelingen zoals internet, waarbij ze natuurlijk de wereld gewoon kunnen verkennen. En daar ligt natuurlijk een groeiende markt voor toeristische bedrijven. Want het aantal mensen met een functiebeperking zal de komende jaren alleen maar toenemen door de vergrijzing. En dat zijn allemaal mensen die in hun eerdere leven, voordat de beperking kwam, geleerd hebben om alles te doen wat ze willen en gewoon te genieten, ook van vakanties. Dus op dit moment zien we ook dat er ondernemers zijn, met name in Zuid-Limburg, die kans grijpen. Die inderdaad inzetten op zorgtoerisme. En daar kun je bijvoorbeeld denken aan een bedrijf zoals Welloord in Bocholt, wat in wezen een hotel heeft gecreëerd wat volledig op zorg is ingesteld. Waar een gast met een functiebeperking het volledige pakket kan krijgen, maar ook aan de balie geholpen wordt met dagtrips die gewoon goed te doen zijn met mensen met enige vorm van beperking. Ook in de dagattractiewereld zie je dat Zuid-Limburg zich aanpast. Golf Hoenshuis heeft bijvoorbeeld al clinics en golffaciliteiten voor mensen met een beperking. Snowworld biedt faciliteiten voor mensen die minder mobiel zijn. Thermi 2000 in Valkenburg heeft binnen zijn wellnessconcept allerlei faciliteiten. En dat zal alleen maar groeien en er liggen voor de komende jaren ook echte kansen.